Ja, het is van het weekend weer een groot succes. Het is de 28e keer en iedere keer blijft het spannend of dat de mensen geïnteresseerd zijn. Het Pinksterweekend betekent voor struisvogelboerderij Monnikenwerve ieder jaar het open weekend. Ook dit jaar weer voor de 28e keer. En wij zijn erbij. Er is veel veranderd en er staat nog veel te veranderen. Ik heb een heel mooi toekomstplan en ieder jaar proberen we een klein beetje meer. We hebben van het jaar voor het eerst een heel mooi extra ruimte voor de kuikens. Vloerverwarming, lampjes. Dat ze eigenlijk een compleet binnenhuis hebben, inclusief een buitenzandbak, maar dan binnen. En hoeveel struisvogels lopen hier nou in totaal rond? Op het moment hebben we 180 dieren, van klein tot groot. En is dat veel voor jullie of is dat wel een beetje normaal? Dat is een beetje het normale aantal. We gaan zo door naar de 250 dieren zo op de top van het seizoen. Aan de ene kant worden de kuikentjes geboren. Aan de andere kant heb ik ook weer de vogels voor het vlees, voor het leer. Ja. Dus iedere week heb ik daar 1 of 2 dieren voor nodig. Waar de kuikens nog lief en schattig zijn de volwassen struisvogels imposante dieren. Toch zijn er een aantal dappere bezoekers die ze durven te voeren uit de hand. Daar schuilt volgens Floris geen enkel gevaar in. Nee, ze zijn wat dat betreft heel erg nieuwsgierig. Ze happen graag, vooral alles wat mooi is glinstert. Maar ze hebben geen tanden. Dus daar hoeven we niet bang voor te zijn. Dan zitten ze achter de hekjes, achter de omheining. Dus zolang dat de mensen niet denken van goh, we gaan tussen de grote dieren lopen, dan gebeurt er helemaal niks. Nee, dus we hoeven geen gewonden te vallen vandaag. Nee, we gaan zorgen dat alles weer in veilige banen verloopt. Zowel voor de dieren als voor de mensen.